Vandaar wil ik reden van de jeratzta Gottesdienst. Andere leven, dat is de jeratzta Gottesdienst wat we kunnen doen. Dat is geen grotere Gottesdienst. In 1 Chronik, in 2 Chronik, kapitel 5, daar had Salomon zeer rijk gemerkt. Hij had een huis gebouwd voor God, een tempel gebouwd, wat nog van deze geld biljoenen dollar wordt kosten. Dat wordt ziemlich krachtig aanmächtig zijn, zo'n huis nou te bouwen. En wanneer het wordt, dat wordt biljoenen dollar kosten. En dat had Salomon gedaan. En dat deden alles krachtig als God wil hebben. Met al dat kruidje van gaan. De priester hadden ihre wunderstrome Kleider aan. En ze hadden alle speeldingen wat einer zich niet denken kan. Zum Tag houden. Klingers en trompeten en alle zijdenspel en alles. Alle speeldingen hadden die dort. Zum Gott loven, zum Gott dienen. Dat huis aanzien. En God zijn huis, wat Salomon voor God gebiedt had, dat aanzien en deiden. En dan in 2 Chronik 5, vers 13. Daar redet van wat hij alle gedaan hadden, van alle aan te spelen en te zingen en alles is van het uit een mul kwam, zeer vollständig, zeer herrlich. En dan, als hij dan hier den Herrn loven deiden met, de Herr is goed te ons, zijn terug wat je leeft, gaat niemals op. Dat is wat hij zingen deiden. De Herr is goed te ons. Zijn terug wat je leeft, gaat niemals op. En dat is wat de Gotteskraft raufbracht. Dan fällt God dat ganze huis op met zijn herrlichkeit. Hij kwam rauf, dat sagt de Wald wird so dick, dat de priester dat niet mond aangaan kan am deinen. Zo fällt hij dat huis op. Wo wenn wir das so? Wenn dort ist was, wenn wir Gott reich erkennen, Gott ist Leib, seine Leib hört niemals ab. Wir haben in unseren Zeiten so sehr viel, dass wir von der Jeratzta reden, das sollst du tun, das sollst du nicht tun, du sollst schmack sein. Aber der Grund, der Wurzel von uns Gottesdienst ist Leib. Dann kriegt Israel, was er noch verlangt hat. Als zij God loven deiden met wer hij weer, dat hij live is, dat zijn live niemals abgeht. En wat van deze dag is dat nog. Jezus zei, durch dit worden alle mensen weten of die mijn jingen zijn. Dat die live hebben einer zum anderen. En op een andere stelle zegt hij dat gratie gebouwd wird, God te leven van ganzen harten, van een ganze ziel en met al onze gewalt. En dan de tweede Sache is krachtig groot en dat is dat we live hebben einer zum anderen. Wenn wir willen hem zijn Gottes leven, dat is dat geen andere weg als te live. We kunnen durch de Bruidepoorten aangaan, we kunnen in de kerk zijn en we kunnen ons sogar bekeerd hebben. Aber bloß wenn wir in die live wohnen, wenn wir andere können gut sein, wenn wir wirklich in der Leib wohnen, dass das uns erster Punkt im Leben ist. Nicht das Geld, nicht wie andere uns behandeln, aber dass das uns erster Punkt im Leben ist. Dann können wir in das Himmelreich wohnen, in den Segen Gottes. Dann, wenn wir erkennen, was von der Leib Gott hat für uns und wir uns alle Tage anstrengen, um die Leib wieder zu retten, das ist der einzige Weg, was wir kennen, in dem ganzen Segen Gottes leben. Jesus sagt auf einer Stelle, die Dinge, was ich getan habe, die soll je tun und grater will je tun. Was ist das grater? Wir haben mehr Gelegenheit, Menschen zu leben. Durch diese Videos, was ich merken da, zu Jesus in der Zeit wird das nicht. Durch Musik, durch so eine Dinge, was wir widerreden haben. Wir haben viel mehr Gelegenheit, Menschen zu leben. Aber das ist, der Glauben, der schafft bloß durch ihr Leib.
En dat is wat we erkennen moeten. We moeten erkennen dat de ganz grootste godsdienst wat we doen kunnen, dat is andere mensen leven. En dat is waar we God ons groepen mensen gegeven heeft, wat we choiken namen. Dat is waar we ons in een groep gedaan hebben, waar we vrienden hebben, waar we mensen rond ons hebben die met leven zoals we leven. Dat we een stad hebben waar we zijn leven wezen kunnen. De mensen in de kerk, die veel te leven God, dat krijgt zich uit als die super wat bitten zijn, of mensen wat in duisternis leven. De mensen in de kerk, veel van ons in de kerk, we erkennen dat niet wat van een leven God te ons heeft. En dat is de ganz grootste godsdienst wat we kunnen doen. Werkelijk schafft ons geloven durch nichts das wat als durch leven. De Bibel zegt zo, dat is bloos durch leven dat geloven schaffen dat. Also wenn we de leven hebben, we kunnen leeftoelig zijn en de leven wiederreken. Dan schafft ons geloven. Dan kunnen we beten voor anderen wanneer die krank zijn. Dan kunnen we ding mitteilen. Die gelovende schafft bloß durch de life. Dat is de ganz grootste godsdienst. Wenn wir die Bibel lesen, dat is nichts in de Bibel, wo mehr wat van je geschreven als van de life. Wenn einer Computer live aandrecken dat zijn nog niet wo de meer farisch van everdeel komen als van de life. Dat is de ganz grootste godsdienst wat we doen kunnen als andere mensen leven en God leven. Wanneer we weten hoe zij God ons leeft, dan kunnen we onszelf leven. En daarmee leven we God. Wanneer we zien een creatuur leven, dan leven we God. God is een yes. God is niet zichtbaar hier op hier. Kan nog niemals dat God te de deur aankomt en zegt, oké Corny, nu wil ik met je reden, dat ik hem zichtbaar zijn kan. Hij is een yes, maar zoals we am leven is met andere mensen leven. En dat is mij een wichtige punt, dat we de leven wiederrekenen. In Offenbarung, da redet van de 144.000 Leibsoldaten, wat al dat Schwere nicht antasten wat kan. We kunnen zo'n grote Leib hebben, mensen, dat het Schwere bezit ons nicht antasten kan. En dat is de ganz grootste godsdienst wat we kunnen doen. In onze kerken, waar we zijn, of op onze arbeid, waar we zijn, krijgen dan wat van de arbeid we hebben. We schaffen met mensen taub. En de mensen die hebben alle een leven, die vechten alle een krijg. Jeder een van ons heeft alle dagen te kampen over de grootste godsdienst wat we doen kunnen. Dat is andere mensen leven. Dat is niet het leukste. Ik mag aantrekken met de kleding en al die tweede zaken nog voor. Dat is veel leichter als werkelijk een life have voor God. Dat is een krijg. Dat is geen dat vlees. Dat is geen wat de mens of de wereld wil. De mens in de wereld die wil andere rechten, die wil heersen, die wil overhand nemen. Maar de grootste krijg, de grootste godsdienst is andere mensen leven.